Nieuwe groepen in Zeeland in de knel na coronajaar. Het is woensdag 30 juni. Dit is Zeeland Nu. Vooral kinderen en jongeren in de problemen. Ambtenaren sjoemelden voor extra vergunningen. En Zeeuwse vuistbijlen in Oudheidkundig Museum in Leiden. Goedenavond. Langzaam maar zeker wordt duidelijk wat de impact van corona tot nu toe is geweest in Zeeland. Onderzoeksinstituut ZB Planbureau en de Zeeuwse overheden hebben alle gegevens die nu beschikbaar zijn op een rij gezet. En dat rapport is net een half uur geleden gepresenteerd in Middelburg. En in Middelburg staat verslaggever Jan Vogel. Jan, wat zijn nou de belangrijkste conclusies in het rapport? Nou, opvallend is dat heel veel nieuwe groepen zich gemeld hebben met problemen. Mensen met psychische problemen, dak- en thuislozen en probleemgezinnen bijvoorbeeld waren voor de coronacrisis veelal al in beeld bij de hulpinstanties. Maar door corona zijn ook nieuwe groepen in de problemen geraakt. Nou, dat zijn toch de flexwerkers, de ZZP'ers, maar ook de jongeren. Bijvoorbeeld ook specifiek ook, jongeren die stage willen lopen of jongeren die de arbeidsmarkt op moeten. Nou, die groep, die hebben echt wel aandacht nodig. Veel flexwerkers en ZZP'ers die zijn vrezen voor de toekomst en hebben daardoor stress. Het zijn veelal problemen van tijdelijke aard, maar deze groep is nog niet goed in beeld bij de hulpinstanties. Ja, flexwerkers en ZZP'ers die dus in Zeeland door de coronacrisis zijn getroffen. Maar in het rapport, Jan, ook veel aandacht voor kinderen, scholieren en twintigers. Wat is nu duidelijk over hun schade door corona? Het gaat vooral over het sociaal isolement waar zij in kwamen. Vooral na en tijdens de tweede lockdown. Zoals een expert de onderzoekers vertelde, de sluiting van de scholen was funest voor kwetsbare gezinnen. Maar ook niet kwetsbare gezinnen hebben daaronder geleden. Onderzoekers vrezen bijvoorbeeld dat heel veel kinderen leerachterstanden hebben opgelopen door thuisonderwijs. En dat daardoor de kansongelijkheid in Zeeland is toegenomen. En dat is iets wat volgens burgemeester José van Egmond, woordvoerder namens de Zeeuwse overheden op dit terrein, niet kan en snel moet worden aangepakt. Nou, wat je ziet is eigenlijk dat kinderen en jongeren best goed door die crisis heen zijn gekomen. Maar we zien ook wel dat de scheidslijn tussen wie wel mee kan komen en niet mee kan komen, dat die scheidslijn best duidelijker wordt. En het rapport wil ook echt aanbevelingen geven van, nou, wat kun je nou concreet voor die groep doen, dat ze ook weer het been bij kunnen trekken. Dus wat hebben zij nou nodig? Nou, zo'n aanbeveling, ik denk dat een gemeente daar in hun eigen beleid wel wat mee zouden kunnen doen. Dat is volgens mij waar we met elkaar naar op zoek zijn. Van wat heeft die doelgroep dan specifiek nodig, zodat zodat die kloof ook weer overbrugd kan gaan worden. Maar Jan, zijn er nou eigenlijk ook groepen waarvan nu blijkt dat ze toch eigenlijk best positief uit de crisis zijn gekomen? Jazeker, de dak- en thuislozen bijvoorbeeld. Het Leger des Heils spreekt van een succes. Daar is tijdens de coronacrisis meer geld naartoe gegaan, waardoor eigenlijk iedereen elke nacht een bed kon hebben. En dat sluit aan bij de gedachte van het Leger des Heils van Housing First. En zij denken dat zij op deze manier hele waardevolle lessen hebben kunnen trekken voor de toekomst. Jan Vogel, dankjewel. Ambtenaren in Den Haag zouden gesjoemeld hebben met cijfers om zoveel mogelijk pulskorvergunningen binnen te slepen. Dat meldt de NOS. Bij de pulskor worden vissen met elektrische stroomstootjes in een net gedreven. Veel Nederlandse vissers hadden in deze duurzamere manier van vissen geïnvesteerd. Door gegoochel met cijfers peuten de ambtenaren voor Nederland 84 pulskorvergunningen los. Veel meer dan waar Nederland eigenlijk recht op had. Na vele protesten van onder andere Frankrijk is de pulskor uiteindelijk verboden, omdat het oneerlijke concurrentie zal opleveren voor andere vissers in Europa. Dat pulskorverbod gaat komende nacht officieel in. GGD Zeeland verwacht nog de hele zomer coronabesmettingshaarden te zien in Zeeland. De besmettingscijfers dalen, net als in de rest van het land, maar er zullen nog wel steeds kleinere en grotere uitbraken zijn. Dat zegt Fleur Groenendijk. Ze is arts infectieziektebestrijding bij de Zeeuwse GGD. Op dit moment ziet de GGD vooral besmettingen op scholen. De gezondheidsdienst is dan ook blij dat jongeren nu ook snel gevaccineerd kunnen gaan worden. En het Ostrea Lyceum in Goes gaat weer gedeeltelijk open. De school ging dicht vanwege tientallen coronabesmettingen onder leerlingen en docenten. Volgens de directie is het aantal besmettingen nu weer onder controle.
Besmette leerlingen zouden weinig tot geen klachten hebben gehad, maar een van de docenten ligt nog steeds aan de beademing in het ziekenhuis in Goes. Met het openen van de school hoopt de directie het schooljaar, dat nog maar een paar weken duurt, toch nog een beetje goed te kunnen afsluiten. Een rondje in de draaimolen, botsen in de botsauto's en een veel te grote suikerspin in één hap in je mond. In Kruiningen kan dat weer. Want vandaag startte daar de eerste kermisdag in Zeeland sinds coronatijd. Echt heel leuk. Yay. Waarom? Het was volgens mij ook 1 keer overgeslagen door corona. En dat was wel een beetje irritant, ja, jammer. En niet alleen voor de kinderen was het een feestje. Het kermispersoneel wilde ook graag weer aan de slag. Dit is je leven, hè? Ik ben geboren op de reis. Als het voorjaars het zonnetje begint te kriebelen, dan heb ik zoiets van, en nu moet ik weg. Ik moet gaan. We gaan weer. Dit is je bestaan. Dit doe je vanuit je hart. De kermis in Kruiningen duurt nog tot 3 juli. Zeeland blijft groeien als je kijkt naar het aantal inwoners. Gerekend vanaf de jaarwisseling tot 1 juni, dus de afgelopen 5 maanden, kreeg Zeeland er ruim 400 inwoners bij. En daarmee komt het totale aantal Zeeuwen inmiddels op bijna 387.000. Dat is vooral te danken aan mensen die van buitenaf in Zeeland komen wonen. Want in veel gemeenten zijn er nog steeds meer overlijdens dan geboortes. Met name in Goes en Capelle, daar groeide het aantal inwoners in de eerste 5 maanden van dit jaar. Vlissingen, Veren, Noord-Beveland en Hulst zagen hun inwonertal juist dalen. Ooit konden mensen van Nederland naar Engeland lopen. Tijdens de ijstijden kwam de Noordzee voor een groot deel droog te liggen. Over dit gebied, Doggerland genaamd, is er op dit moment in het Rijksmuseum van Oudheden in Leiden een grote tentoonstelling. Met een prominente rol voor vuistbijlen, gevonden door de Middelburgse amateurarcheoloog Jan Mulmeester. Als je het huis van Mulmeester binnenstapt, lijkt het alsof je in een museum staat. Grote vitrinekasten vol met prehistorische vondsten, opgezette dieren en dieren op sterk water. Zijn voorliefde voor opgezette dieren heeft hij gekregen van een collega. In de horeca heb ik gewerkt en er was een collega en die had een vos met een Vlaamse gaai opgezet. Vond ik zo mooi dat ik toen op een gegeven moment ook een vogel op heb laten zetten, een koolmees. Dat was de eerste vogel, inmiddels heb ik er 503. Die vogels doneert hij allemaal aan het Natuurhistorisch Museum in Rotterdam. Maar zijn grote trots is momenteel te zien in het Rijksmuseum van Oudheden in Leiden. Dat waren de vuistbijlen. Op 7 december 2007 heb ik daar mijn eerste vuistbijl gevonden. En het is niet bij één gebleven? Het is niet bij één gebleven, nee. In een tijd van 3 maanden ongeveer heb ik er 28 gevonden met ongeveer 60 afslagen. Die vuistbijlen vond hij in opgebaggerde grond bij het sorteerbedrijf Vlissingen. Een belangrijke archeologische vondst waar hij internationaal dan ook de nodige aandacht voor kreeg. Die vondst was zo belangrijk dat zijn vuistbijlen nu dus staan te pronken in Leiden. En daar is Mulmeester maar wat blij mee. Als inderdaad, ja. Vanmorgen misten we ze in de vitrines in Middelburg. Maar hier staan ze in Leiden. Prachtig. Ook het museum is in zijn nopjes met de bijlen. Ja, die zijn super bijzonder. Het is een hele mooie vondst. Binnen een paar dagen gedaan eigenlijk, in een korte periode. En dan ook prijs mee gewonnen in Engeland. En het is vooral ook mooi dat die vuistbijlen aangeven dat in de Noordzee nog van die verdronken landschappen eigenlijk intact aanwezig zijn. Ooit komen de vuistbijlen weer terug naar Middelburg, bij Mulmeester thuis. Maar dat laat nog wel even op zich wachten. Maar waarschijnlijk gaan ze hierna nog door, of een gedeelte door, naar andere tentoonstellingen. Tot en met oktober liggen de bijlen in ieder geval in Leiden. Voor het eerst in Zeeland een nieuwe techniek om mensen met de oogziekte glaucoom te opereren. Zo'n 4000 Zeeuwen hebben of krijgen deze ernstige oogaandoening waar je blind van kunt raken. Een minuscuul buisje in het oog kan dat voorkomen. U mag uw geboortedatum nog een keer noemen? Nee, 36. Oké, welke oog gaan we opereren vandaag? Links. Oké, linkeroog gemarkeerd. Meneer Pijken is een van de 4000 Zeeuwen die glaucoom hebben. Dat is een oogziekte waarbij de oogdruk oploopt en zelfs zo hoog kan worden dat je er blind van kunt raken. Hier in Zorgzaam in Oostburg wordt er met een nieuwe techniek geopereerd. Een heel dun buisje wordt ingebracht in het oog.
De nieuwe techniek die zorgt ervoor dat de oogdruk op een heel gecontroleerde manier na de operatie naar beneden gaat. En daardoor kijken patiënten in het algemeen een stuk minder bijwerkingen. Een deel van de behandelingen gaan met oogdruppels. Werkt dat niet voldoende, dan kan een laserbehandeling helpen. Of tot voor kort een vrij ingrijpende operatie waarbij een flapje in het ooglid werd gemaakt. Ja, heel bijzonder om hier te zijn in Zorgzaam in Oostburg. Ik heb hier net hiernaast samen met cameraman Olaf Gideonsen de operatie van dichtbij mogen zien. En het is echt iets heel minuscuuls wat in dat oog gaat om daar die oogdruk te verminderen. Het buisje dat het oog ingaat is zelfs zo klein dat je het amper kunt zien met het blote oog. De operatie duurt een kwartier tot half uurtje. Een klein buisje van 6 mm, super klein, haardgroot. Dus u kan nauwelijks zien met een blote oog. Ik moet echt ook de microscoop opereren om goed te kunnen zien. De patiënt blijft de hele tijd bij bewustzijn. Ook tijdens de operatie is er contact. Meneer Pijken is na de ingreep meteen aanspreekbaar. Hoe gaat het met u? Prima. Heel goed. Je voelt het niet, dus ja, een beetje gefriemeld en een beetje, ja. Maar verder doet het geen pijn of niks. Nee. Dr. Mai heeft tot nu toe enkele tientallen patiënten van de minuscule stent voorzien. Meneer Pijken heeft eerst een andere behandeling gehad, maar die werkte niet voldoende. In de nieuwe techniek heeft hij vertrouwen. Dus maar die is allebei gelezerd. En de ene is de druk goed en de andere niet. Dus daar heeft hij nou voor gezorgd dat het goed is, weg is. Dus we moeten hem ook op controle, dus dan zullen we zien wat er verder gebeurt. Ondanks dat het sinds vorige week officieel zomer is, veel regenbuien vandaag in Zeeland, de hele dag door in alle uithoeken van de provincie. En dat regenachtige dat blijft ook de komende dagen, ook al zien we de zon ook af en toe door de wolken komen. Straks dan krijgt u nog het uitgebreide weerbericht na Regionet. En tot zover deze Zeeland Nu. Heel graag tot morgen.